Het team van de Zonsterren mocht als eerste van de gliedbaan, maar bedrijfsleider Jantine Kuiken de Vries voorop. Zij is er wies maar dat de gliedbaan er nou stiet, want het weer botnedig. Die oren wie van jontje 86 en die is in jontje 92 hier komt vanuit Stiens, want wie in tweede hoorske. Maar de laatste 2 jaar heen wij de dokter hier al gewoon om de epoxy bij te werken en op een gegeven moment zijn ze het kind gewoon niet meer. In totaal is er 15 jaar lang geld inzamelen in en om het dorp. Dat bedrag is aangevuld met subsidies, waardoor het zwembad de nedige €150.000 betalen kan. Dan viel ze steunt, hè? En dan wist ik dat ze er ook in kist. Maar ja, hij is wel heel gigantisch geworden, want uw 3 meter hege duikplanken verdwijnt erin. Ja, want hoe heeg is dat wel net? Hij is zo'n meter heeg en 52 meter lang. Wat vinden jullie van de glijbaan? En deze had wat meer rondjes, dus die is wat leuker. Ja, die was wat korter. En dat deed iets meer pijn aan je rug. Ik vind het wel oké. Gaat wel lekker snel. En hoe vaak ga je er nog vanaf vandaag? Nou, weet ik niet. Is dat nog 20 keer of zo? Nog 20 keer, zo. Nou, dat is wel een nieuw soort, hè? Ja, het is heel leuk. Een soort Iepenloft-zwembaden hebben het krap toch stijgende gasprijzen. Dat had de Zonsterren net zien om te investeren in de gliedbaan. Dit is gewoon iets in deze tijden van, dit stierde en we kunnen dwan. En dan is dat gewoon mooi. Dit jouwt wel hoop voor de toekomst steeds maar. Nou, ik hoop het al, want we breken hem net weer af. Nou, nog maar een rondje dan? Doei. Ja, geweldig.